Het is druk in de Slagmolen in Opglabeek. Voor het tweede jaar op rij is het restaurant door Gomio uitgeroepen tot het beste restaurant van Limburg. We zijn er heel blij mee uiteraard, maar het is dus zo dat ik zeker niet de pretentie wil hebben om te zeggen dat ik het beste restaurant van Limburg ben. We hebben wel het meeste punten in de Gomio en daar zijn we uiteraard heel blij mee. Ja. Wij leggen elke dag opnieuw examen af, middag en avond. En eind van het jaar komen de rapportjes van Gomio en van Michelin. De crisis raakt de Slagmolen niet. 2014 lijkt zelfs het beste jaar ooit te worden voor de primus van Limburg. We hebben de crisis goed doorstaan. We zijn altijd een stijgende lijn blijven gaan. Nu, de laatste jaren stijgen we wel iets minder. Je kunt ook niet blijven stijgen, vol is vol. Maar we mogen zeker niet mopperen in een crisistijd. Vergiftig geschenk zou ik zeggen nee. Hoe meer publiciteit je krijgt door de gidsen, hoe beter het is. Ook voor mijn collega's die dit jaar aan Limburg en omstreken meer punten hebben gekregen, wens ik ook te feliciteren. Die zullen ook zeer blij zijn. Ja. De Slagmolen krijgt in de Gomio onder meer gezelschap van Lucie en Jimmy uit Tongeren. Het restaurant van het koppel dat bekend werd dankzij Mijn Restaurant is de beste Limburgse nieuwkomer. Ja, het is 13 om 20. Natuurlijk gaan we straks iets drinken, maar het is ook niet al dat het nu groot feest is. 13 om 20 is het begin en het mag zeker niet een eindstation worden. We gaan ons uiterste best doen om nu nog verder progressie te nemen.